Water staat centraal in het Waterrijk. Water om te bergen, water om te spelen en water voor natuur. Activiteiten als zwemmen en surfen zullen zich aan de noordwestkant concentreren. Voor wandelen, fietsen, vissen, kanoën of paardrijden, zeg maar de rustige vormen van recreatie, is er de oostkant van het Waterrijk. Een natuurlijk, avontuurlijk en afwisselend gebied. Medio april is gestart met de voorbereiding voor de aanleg van het moeras. Eerst wordt een tijdelijke betonweg aangelegd waarover de grond kan worden afgevoerd. De grond wordt afgevoerd via de verzorgingsplaatsen naar de A325, zodat er zo min mogelijk overlast binnen het gebied wordt veroorzaakt. Daarna wordt gestart met de graafwerkzaamheden in de waterberging. Dat is het deel tussen de Kampse Straat en de A325. In de loop van het jaar wordt gestart met de rest van het moeras. De werkzaamheden in Waterrijk Oost zullen naar verwachting duren tot medio 2016. Dan wordt begonnen met de aanleg van Waterrijk West.